Vorige week was het nog groot feest bij de familie Wouters. Zita Wouters, de dochter van Koen Wouters en Valerie de Boser, mocht namelijk op 25 oktober 18 kaarsjes uitblazen. Maar nu heeft Zita veel minder goed nieuws te maken. Zo is hun hond Senna op 13-jarige leeftijd overleden. Na 13 prachtige jaren samen, is het tijd om je te laten gaan, begint Zita Wouters op Instagram. Mijn hart breekt nu jij er niet meer bent. Je laat een leegte achter in huis, aldus Zita. Ook Valerie de Boser deelde een mooi eerbetoon aan hun overleden hond. Afscheid van een echte vriend, schrijft Valerie de Boser bij een reeks foto's van Senna. Als je een hond in huis neemt, weet je dat je ooit afscheid zal moeten nemen, maar als het moment daar dan echt is. Je was zoveel meer dan gewoon een huisdier. Bedankt voor alles, we zullen je